energy vibration lezing voor de Sterrenbeeld Sun Moon and Rising. Het is de eerste week van de maand of maart 2018 en de week begint vanaf 26 tot en met 4 maart. Het is een week van beoordelen. Het is een week van je besloten om bepaalde situatie met je karmatic of aardelijke familie om even te genezen. En dan ga je oppakken en laat bepaalde situatie achter jou en gaat even verder uit in je leven, oké? Dus die energie van de week is over de family en je gaat op een nieuwe stad. Je gaat besloten dat je blijft of je gaat besloten dat je gaat weg, oké? Het is een van die andere en dat komt door hoe het affect je. Het kan ook een situatie met vrienden, dat je besloten als je blijft of je gaat je terug en verder uit gaan kijken. Oké, maar het heeft mee te maken met mensen. Het heeft mee te maken met je familie of vrienden of kennis of dat soort van ding. Het is een week over that sort of energy. Number in the week is number 3. 3 en number 10. 3 en number 10. Beste dag van de week. Het wordt dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag en zondag. Oké, zeer, zeer positief. Zullen wij even bekijken. Maandag heb je de 8 van cups. 8 van cups is dat movement. Je gaat even weg van een situatie. Op een nieuwe positive energy in je leven. En de situatie heeft mee te maken met mensen, kennis, groep van mensen. En je gaat even vooruit in je leven. Whatever de situatie is, whatever dat is gespeeld. En ga je echt vooruit in je leven. Dan heb je die energie van de world. This is positief op dinsdag, omdat de energy vibration van de world, daar is een positief draai, een goede opening, een einde waar je gaat weglopen van en een nieuwe start in je leven. Woensdag heb je een overwinning, een groot overwinning. Dit is positief voor heel veel mensen. Of je gaat verder uit gaan in je leven op een positief en een nieuwe pad in je leven gaan bewandelen. Dus dit is best wel goed. Vrijdag een overwinning. Deze overwinning is een victory voor sommige mensen. Een overwinning met goed communiceren. Dus overwinning komt in met de manier dat je communiceert. En dit is zeer, zeer positief. En het heeft mee te maken met de familie. En door de manier dat je hebt gecommuniceerd met de familie, daar komt een goed positive outcomes. Weekend is Saturday, de energie van de dove. Het is niet your card, oké? Energie van de dove is niet voor de Sterrenbeeld mensen. Het is een energie van de ram mensen, oké? Want de Sterrenbeeld zijn de gaten met de vis staat, oké? De gaten met de vis staat. En dit is die energie van de ram, oké? Dus dit is niet een... Want heel veel boeken en heel veel dingen zeggen dat dit is de Sterrenbeeld, is niet de Sterrenbeeld energie. Dit is die energie van... wat komt op is dat je kan situatie met de ram mensen hebben, maar het kan ook situatie waar je gaat even loslaten, je verslaven. Sommige mensen misschien verslaven op eten, verslaven op zoetigheid, verslaven op krokken, verslaven op uitgeven, geslaafd op de lichaam, de los van de lichaam. Dus dat soort van dingen, dat verslaving, dat heb je mee te maken.
op zaterdag. Op zondag heb je die energy vibration van de energie van de zon. Dus is zeer positief, omdat wat gebeurt hier, ik zie heel veel eind, maar nieuw beginnen in een positieve manier. En dit wordt goed. Nou, als we beginnen en we kijken de eerste half van de week. De eerste half van de week is dat je besloten om een situatie, relatie of zo even weg van te lopen. De week, de begin van de week, brengt deze situatie in je leven. En je gaat hier weglopen hiervan. En je krijgt een positive outcomes. En positive outcomes door op een intellectuele manier of door goed te communiceren. Je gaat even deze situatie echt met de zware even in balans brengen. En dit is zeer positief, want het heeft best wel een effect te hebben op je leven. En dit is best wel positief. Je familieleven, oké? Dus ik kan dat jullie hebben een buitenrelatie, dat soort dingen, of daar was iemand anders en je besloten om even niet te doen en dat even achter jou te zetten en verder op in je leven, oké? Nou, middel van de week, positief. Middel van de week heb je de energie van de world en de sekwagen. Deze twee kaarten zeggen gewoon je winsten en droom komt uit. En whatever de narige situatie dat je hebt meegemaakt, nou het is tot een eind gekomen en nou ga je vooruit, volop in je leven. Je hebt een situatie onder controle, een overwinning van de situatie. Je hebt deze situatie onder controle en dit is best wel positief. Nou, this is so positive, omdat de uitkomst van de middel van de week is die energie van de world. Uitkomst van de middel van de week is de energie van de world. En dit is zeer positief. Dus je heeft een positieve week. Maakt niet uit wat gebeurt. Hier bestaat een goed positieve week. En dit is goed. Als ik ga even verder, hebben wij die energy vibration van een overwinnen, positief overwinnen, good positive situatie. Voor sommige mensen, als je wil je auto gaan refinance, het gaat je best wel lukken. Als je bent op zoek naar je auto, dat kan je best wel lukken. Als je bent op zoek naar een goede reis, goede vakantie om te plannen, ik ga je best wel zoeken. Alles wat heeft mee te maken met reis, transportation, auto, dat soort of ding. Het gaat je best wel lukken, is in een positief. Sommige mensen gaan besluiten om op een nieuwe pad in je leven te gaan wandelen. En dat is de juiste pad. Dit pad gaat je echt wel succes voor jou. Oké, succes. En outcomes van de laatste deel van de week is die energie van iemand die is 25 en ouder. En het is die energie van een waterman, tweeling of een weeskaalpersoon. En deze persoon had gewoon gestaan als een blok in je leven. En nou, die energie van de beoordeling is zoiets als, nou, dit komt tot een einde. Deze situatie is nu opgelost en is tot een eind gekomen. En dit is best wel positief, omdat hier zie je dat de uitkomst is die energie van de zon echt positief, goed dingen is. Dus als je bekijkt deze week voor jullie Steenbok mensen, is een zeer positief, krachtige week. Een positieve situatie, goed situatie komen in je leven. En deze situatie maakt een heel positieve transformatie in je leven. Je krijgt die energie van de pink. Dus voor jullie krijgt babyblauw. En dit is een van mijn favorite cards van de deck. En een zeer, zeer positieve energie. Als je hebt wat vraag in deze weken, het is vraag voor helpful mensen. Dat betekent dat mensen die kan je helpen. Dus vraag de universe om jou
toegestuurde, hele oprecht mensen dat kan je echt best wel helpen. En die komt binnen in de vorm van een hartelijke engel of mensen per ongeluk is in je leven gestuurd, is niet per ongeluk, is in je leven gestuurd. En vraag je engels, je boekenleiders, je spirit guides en de universal engel om help om jou te sturen voor whatever de situatie is. Dus ik ga het even tegen jullie zeggen. Dames en heren, het is een positive eind to your week, omdat the world is positive, is het eind van de situatie, new beginning, positieve situatie komen in je leven. Jullie hebben een situatie overgekomen met de energie van de bondage. Mensen zitten op een bepaalde manier om op bon om te zetten en nou het is nou beëindigen. Namaste, tot de volgende keer.